Witteveen Silver Ball hier uitgereikt. Dan gaan we genieten van de geweldige beweging van Tjarda 483 met Suzanne Bouwman links. Ga je gang. Kijk even of die reageert, dames en heren. Maar anders die handen op elkaar. Reporting live from the tallest building in Tokyo. Long way from them hallways. It was O's and O's. They counting always. Real fat all day. Now baby we can parlay. Oh baby we can party. She read books, especially about red rooms and tie-ups. I got her hooked, cause she see me in a suit with a red tie tied up. It's nice to meet you, but time is money. Only difference is I own it. Now let's stop time and enjoy this moment. One day while my light is glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment. I see the future, but live for the moment. Makes sense, don't it? Now make dollars, I mean billions. I'm a genius, I mean brilliance. The streets is what schooled them and made them slicker than Slick Rick the ruler. I've lost a lot and learned a lot, but I'm still undefeated like Shooter. I'm far from cheap. I break down companies with all my peeps. Maybe we can travel the world and I can give you and all you can see. Time is money, only difference is I own it. Like a stopwatch, let's stop time. Prachtig moment. Voor de eerste maal is die uitgereikt. De Witteveen Silver Ball voor de kampioen KFPS hengsten voor de Chase. Tjarda 483. Mevrouw Karel Witteveen gaat weer plaatsnemen op de lounge. Bedankt Suzanne natuurlijk voor deze mooie momenten die ze mee mag maken hier tijdens de ereronde van Tjarda 483. Dan hoor ik de muziek alweer en gaan we een laatste keer rond. Suzanne, ga je gang. Laten we nog één keer bewegen zoals hij kan. Tjarda 483. En nu met z'n allen, dames en heren, die handen op elkaar. She dreamed during the day with open eyes, seeing horses everywhere. And at night, when she slept, she kept on dreaming. Always horses visited her.
zou zeggen, Maarten, ga je gang. Hercules rijdt eerst af. Wie wint de strijd? En dan klappen we nog even mee, mensen. Wat een beweging, wat een show. De jury kijkt en kijkt. Gaat Hercules winnen? Of toch een van de dames? Mensen, wie vindt u de beste? Geweldig bewegen. Wat een paarden. En wat een publiek. Super. En dan komen ze linksom, en zal de jury straks bepalen wie de beste is. Dames en heren, geeft u nog eens aan wie u de beste vindt. En het wordt nummer 9, nummer 9, Sophie Varzanen, Liewe. En dan nummer 1, Hercules, Topgazon Sam E. En de rest mag opstellen. Hercules moet het afleggen, dames en heren, tegen een Amazone uit Zweden. Sophie Varzanen wint hier vanavond met Liewe. All the way from Sweden. En zij mag Hercules mee naar huis nemen als trofee. Nou Maarten, veel plezier daar in Zweden. We gaan de herenronde rijden. En u was al geweldig, dames en heren. De sfeer zit er fantastisch in. Gaan we er nog een schepje bovenop doen. Leeuwarden, met z'n allen. Daar komen ze. En dan klappen we mee. I just wanna feel this moment. I just wanna feel this moment. Miss Worldwide, Christina Aguilera. Oye mamita, dale, que la cosa está arriba. Reporting live from the tallest building in Tokyo. Long way from them hallways. Bills, O's, and O's. They counting always. Real fast.
Dames en heren, u zag Sheree Burger met Anders 4-5-1. Combinatie die voor het eerst deel heeft genomen aan de World Equestrian Games. En op weg is naar de Olympische Spelen in Rio. En dat zou toch fantastisch zijn. We zijn ontzettend trots op haar. Sheree Burger, Anders 4-5-1. Live begeleid door Bibi Soyadi.